Welcome, Boodschappen mensen. Het is de maand van oktober. De maand van oktober hebben we mee te maken met some sort of emotional situatie concerning a fish, crave of scorpion. Voor sommigen van jullie is je zus, je schoonzus, familieleden, je vrouw, een problematische situatie. Mensen recognize it's dat heel veel mensen gebruiken een dood vispersoon om heel veel te verdienen of de data en informatie. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Boodschappen mensen dat is connected met de situatie. Mensen recognize dat de scorpion en maag gaf een tweeling een nieuwe start door de verbruiker van informatie van deze visperson. Kindinformatie. This come out, okay? Heel veel van jullie dat is in some sort of a relatie of some sort of a new love met een Ram of een Leo. Je beëindigt deze relatie omdat je recognize dat deze Ram en deze Leo is niet goed bezig. En je gaat wegstoppen en eind de relatie of de vriendschap. Mensen recognize dat de steerman uitgelegd en bedrikken dat de steerman sprak de waarheid niet. Mensen krijgen inzicht en recognize dat de steerman hebben heel veel geld genomen. Heel veel van jullie krijgen inzicht en recognize leugens en deceptiveness over heel veel geld. Mensen now recognize how a tweeling krijgt some sort of a geheim contractual overeenkomst. Die recognize that a scorpion person is daarachter en jullie boodschappen mensen. Mensen recognize that jullie boodschappen mensen is die ouders van een weeskal of een tweeling. En nog een keer, heel veel van jullie dat is in een relatie met een kreefman. Je bent getrouwd met een kreefman. Jullie recognize dat deze kreefman was al lang in een bisexual relationship met een maagman. Heel veel van jullie boodschappen gaat in aanraking komen met een maagman. Een maagman heeft some sort of a bisexual relatie met een kreef. Het is een situatie dat wordt uitgeplooid en eerlijke relatie komt tot een eind, oké? Mensen nou recognize hoe jealous a scorpion was. Mensen krijgen inzicht en krijgen verstand dat een scorpion was zeer, zeer jaloers. En deze scorpion is een vriend of een vriendin. Ik zie dat een ram is zo boos. Een ram is boos op een visperson. Wie is deze ram? Mensen recognize dat een ramman is echt boos op een visperson. Een ramman is nou in heel veel problemen. Omdat mensen recognize dat een ramman gebruikt een visperson om iets te doen. En jullie boodschappen gaf een ramman op. Een onderzoek is nou geplaatst omdat die recognize dat een weeskal gebruikt een scorpion om heel veel geld te verdienen. Als deze weeskal is je kind dat is een weeskal is in heel veel problemen. Een groot onderzoek omdat de politie recognize dat een weeskal heeft iets mee te maken met de missing van een scorpion person. En mensen is nou achtergekomen dat een weeskal je kind of een scorpion person iets tegen een scorpion person gedaan. De overheid gaat een nieuwe start geven aan een scorpion, omdat de overheid recognize dat jullie boodschappen mensen dat hebben weeskal kind was in relatie met deze scorpion en heeft iets gedaan tegen deze scorpion. En de mensen in authority gaat nou achterkomen wat precies is gebeurd met een scorpion. Jullie weeskal kind was betaald om geld te nemen en iets te verbergen en iets, some sort of data en informatie van een scorpion om te geven aan iemand anders. En de situatie is nou boven gekomen, misschien is zus en broer, en mensen nou recognize wat is gebeurd. Daar is geen win over een stembok. Jullie boodschappen het creëert heel veel chaos voor een stembok, geen win. Omdat mensen nou zitten pas in elkaar te zetten en recognize hoeveel jullie boodschappen hebben verdiend of een stembok en zijn familie. Problematische situatie voor een scorpion. Een scorpion, viscrave of scorpion is nou hebben heel veel problemen met overheid instantie. Heel veel van jullie boodschapmensen is nou in problemen. Misschien this persoon is je kind of what this come up as a scorpion person. Is in heel veel problematische situatie waar ze moeten heel veel geld even gaan terugbetalen.
En dit is een situatie waar jullie zijn betrokken bij, oké? Problematic situatie. Heel veel van jullie boodschappen blijven trouwen naar een visperson. Jullie boodschappen recognize that a visperson was taken to work en je blijft trouwen naar deze visperson omdat je recognize wat is gebeurd bij een visperson. Dus heel veel van jullie, je behind ook some sort of a situatie met een ram en een leer. Je recognize hoe zeer jaloers scorpion vriendinnetje was. You recognize that a fish person from another land is dood en heel veel mensen het verdienen of deze person dat en informatie. Mensen gaan recognize dat een steerman het gelegen en bedrieger. Mensen gaan recognize dat een vis in een maag at some sort of a form of network of relatie. Heel veel van jullie komen daarachter over de plane en de network van een stier en een maag en wat ze heeft gedaan en de collaboration van deze mensen. Je geluk is in de house van environment. Dus als je hebt zaken, je gaat goed doen omdat mensen recognize je hard work. Moeilijkheid met een waterman mensen. Een waterman mensen is nou in heel veel moeilijkheid. Je familie gaat even geld even terugkrijgen omdat de mensen recognize dat een maag en een kreefman manipuleert een situatie. Nieuwe liefde komt van de richting van een scorpion omdat de scorpion gaat nou recognize dat je blijft trouwen naar ze naartoe. Jullie boodschap, de vrouw wordt succesvol en beschermt een vis van een zeer oneerlijke situatie dat was creëerd. Als we bekijken de week hier, de eerste week van 39 is 12. Transition, je beschermt jezelf van een problematische situatie. De tweede week is 50, verandering komt binnen. Een situatie dat was lang aan het gaan, een eind is hier en verandering. Derde week, neem het rustig aan en opnieuw een nieuwe start voor jullie in de derde week. In de vierde week, een situatie thuis, problemen thuis. Je komt achter dat je man of je partner was niet eerlijk en je krijgt heel veel informatie over heel veel geld. Surrounding een maag en een kreef. Namaste, tot volgende keer.